Heel veel boeren staat het water gewoon na aan de lippen. Heel erg na aan de lippen. De familie Bohemen redt het nog net door een hotel erbij te runnen. Ik ken heel veel boeren die er wel wakker van liggen. En waar hele gezinnen van naar te gronden worden gericht door de regels van Politiek Den Haag. Ja, en dat is echt in en in triest. We bestaan hier al vanaf 1834, zitten er al Bohemens op deze boerderij. Zesde generatie aan het roer. Dit jaar heeft zoon Rick de boerderij overgenomen. Hij zegt al vanaf zijn 2,5e dat hij kon praten, ik word boer. En wij hebben 10 keer gevraagd, jongen, wil je niet wat anders worden? Van ons hoeft het niet, maar hij wil toch boer worden. Alleen ja, de overheiddruk is op het moment natuurlijk extreem hoog. Dit jaar ook weer voor bijna 3 ton rechten moet kopen. En daarom werk ik nu ook 's nachts aan het spoor en dan overdag op de boerderij. Wanneer slaap je dan? Ja, als het uitkomt aan de keukentafel. Maar je moet 's nachts aan het spoor werken om het eigenlijk allemaal rond te krijgen? Om Carola Schouten de ideeën allemaal te betalen, ja. Nou, dat is gewoon diep en diep triest. Er worden elke keer nieuwe regels opgelegd zonder ook maar enige plan van financiering erachter. En wij kennen al het geld elke keer op zien te hoesten. Als je nadenkt dat in 1980 een liter melk 80 gulden centen opbracht en nu 32,5 eurocent, terwijl alle dingen eromheen gestegen zijn, zoals arbeid, verzekeringen, dieselolie, verzin het allemaal maar. Het is allemaal gigantisch omhoog gegaan. En als je Nederlandse boeren het vel over de oren trekt, dan worden echt die producten ergens anders gemaakt voor veel en veel mindere dierwelzijn, milieuwelzijnseisen. Want in Polen of andere landen kijken ze helemaal niet zo nauw, hoor. Of in Brazilië of weet ik het waar. Wat voor gevoel roept dat op? Ja, heel veel onmacht natuurlijk. We hebben al zoveel meegemaakt wat zo oneerlijk is. De regering moet vooral luisteren naar de boeren. En de boeren samen met hen gaan praten en niet alleen over hen gaan praten. En dat moet gebeuren.